halverwege september 2023 werd er een start gemaakt met de sloop van het voormalig werkterrein van Danone Nutricia aan de Grote Straat in Kuik. De aanbesteding is afgerond en het werk is gegund aan sloopaannemer M. Hezen uit Eindhoven. Deze partij ging het voormalige fabrieksterrein slopen en het daarmee stapsgewijs vrijmaken voor de toekomstige woningbouw die hier gaat plaatsvinden. Om dit te realiseren starten we na de sloop met diverse onderzoeken die hiervoor nodig zijn, zoals een bodemonderzoek en onderzoek naar archeologie op deze locatie. Archeologen moeten zorgvuldig nagaan of en welke archeologische vondsten er nog onder de grond liggen. De verwachting is dat er nog flink wat historische schatten aangetroffen zullen worden. Met name onder het oude parkeerterrein. Daar zou een Romeins grafveld liggen. Zijn ze bezig met het losslijpen van de voorgevel om het achterliggend gedeelte te kunnen verwijderen. Zorgvuldigheid was ook nodig bij het overeind houden van een laatste stukje Nutricia, de voorgevel van de oude fabriek. Die wordt zorgvuldig gestut, zodat bij de sloop van achterliggende opstallen de boel niet omvalt. Het gemeentebestuur van Land van Kuik moet nog definitief besluiten of de historische gevel als blikvanger opgenomen wordt in de nieuw te bouwen woonwijk.
ambitie is om hier uiteindelijk 140 woningen te realiseren in verschillende categorieën. Appartementen, twee onder een kapwoningen en dijkwoningen als sociale huurwoningen, huur in de vrije sector en koopwoningen.